Song we have a little from Guns N' Roses. You might know the video. This is called Don't Cry. Als dat teruggeeft je bij de computer, dan heb ik je weer straat. Het ding wat je vuurt waait. Waar is het? De laatste licht vanzelf. Dat de vader kring wat je waait. Ik doe je computer. Zeur net. Huisje is kapot zitten nog. Kom op. Jackie, zij zit met de eer aan. En het op de antwoord stellen naar deze computer gaat. Je moet even de bol even in stukken houden. Die hier naar de eerste pasje de bom maar nemen laten. Als je hoort
hebben we nou 8 jaar lang op uw school zitten en je bent de klasse die eigenlijk een beetje de basisscholen opstart had. Voor je ben er nog een heel soort band die zitten op een kleuterschool en op een legerschool. En ik denk dat voor jou ik nog wel een paar even op een kleuterschool zitten had, maar de meesten. En mij hoor, hier ze nog glisselijk zo willen. Ik ben haast geneigd om namen te nemen, maar dat doe ik net, want waar die monster vrouwen binnen, dat weet je wel. En waar die lieve mansjes binnen, die weet je ook wel. Die zitten daar in het hoekje. Je bent een klasse die van mondpakken wist. Ik wil zeggen in de zin van, je woont wel burkje, maar je bent niet een klasse die ook griezelig graag praten mocht. Maar zo net, dan doen we het zo. Ik ben er dadelijk ik staan, je gaat daar bij de trap op, je gaat alle meesters en juffrouwen zijn hoorn, je gaat daar bij de trap deel en je gaat weer op je plak zitten. Zo doen we. Ja. Oh, die ene juf, die kennen ze net, nou dat kan ik niet indenken, want die zit in de allerleegste groep, maar je zit in de allerheegste groep. Dus die hier lijn. Deze juffrouw, die is in het plak van juffrouw Gerda, die mijn baby thuis is. Maar zij is hier al een week size op zwallen. Dus wat... Wij zijn het wens om de band die van Squalla Orginnen een cadeautje te gaan en jullie denken nou misschien, hé, wat staan ze bij mijn lege hand nou, dat hebben we misschien eens een oordeel, we hadden de band het cadeautje vanmorgen al meedoen. Want we zijn hier jongens, dan zitten ze met een hand vol en ze maken nog een heel stukje spelen, ze weten wat vertellen ze wij, maar we hebben vanmorgen in Squalla jong een foto van de klasse. Alle
Of weet jij het nog niet? Heb je soms andere gewichtige dingen te doen? Ik moet het konijnenhakken schoonmaken. Ze gaat niet naar het museum. Waar gaat ze dan heen? Vraag haar. Goed idee. Zeg Els, waar ga jij heen vanmiddag? Het is 2 uur. Dan kan ze op elk moment komen. Hij hoort je best hoor. Hier een lekker kopje thee. Liever een borrel. U weet wat de directrice altijd zegt. Alcohol dat kun je maken. Wat zou me wel lekker smaken? Dus ik lekker deze naam. En op de dag na dag krijg je brood met hagelslag. En ik kan je wel vertellen, heeft de pap begin met bellen, dan is iedereen van slag. Het is saai, zo saai, stel de groepjes zijn niet klein. Kijk je alle mensen kleuren, dan moet echt iets aan gebeuren. Niemand laat die met de deuren af, dan maakt een hele wijn. Het is saai, zo saai, stel de groente wacht van mij. Is de grijze brand gesproken, zit de hele dag te wachten hier in huis. Wordt er lang voor ons gemaakt. Blauwe soep met 7 ballen en we roepen met z'n allen dat het nergens naar smaakt. Er is 2 op klokslag 4. Mensen kleuren, daar moet echt iets aan gebeuren. Niemand slaat die met de deuren, want dan raakt het hele wijn. Het is saai, zo saai, zelfs de hond en papegaai. Is de grijze bruin gesproken, zit de hele dag te wachten. Ho, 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 ho. Ik wil u alleen even vragen of u dat bloed op wilde meten. Maar natuurlijk, dat zal ik ook met u doen. Uiteraard wil ik dat voor u doen. Maar natuurlijk wil ik dat voor u doen, vrouw. We zouden eens iets geks moeten doen. Iets dat we nog nooit eerder hebben gedaan. Een marathon lopen. Dus het is zoveel. Dat we er nog nooit hebben gedaan. Het is er zoveel. Aan onze neus zo weg gaan. Er zijn nog zoveel. Ik ben voor minstens een miljoen. Leuke, gekke, malle, kleine, dunne, dikke, grote, kleine, rare, makkelijke dingen om te doen. Er zijn nog zoveel. Ik denk wel minstens een miljoen. Mag ik even mij even voorstellen? Ritselaar is de naam. Rudolf Ritselaar. Wat een prachtige ruimte is dit. Werkelijk best wel geschikt voor allerlei doeleinden. En wat... Die oma is de allerliefste oma die ik ken. Kijk nou hoe ze in die stoel zit met de vrijheid op. Wanneer ontwerp op gemaakt? We worden al daar meer ontwerpen. En het beste wordt gebruikt. En dit doen we naar de andere kant. Ik zie dat de ramen van de kamers niet open kunnen. Ah, dat hoeft toch helemaal niet. Alle mensen willen helemaal van overgaan. Ze hebben het toch altijd koud voor. In het razende verkeer. En ik zal er niet op jakken. Maar zo houden ze niet meer. Alle kleren, alle ruiken. Die in musea staan. En je kunt er zelfs aan ruiken.
je werkt. Dat is waar ook. Ik heb een foto allemaal klaargelegd. En een paar oude dagboeken. Het is niet te tonen. Een senior water. Mijn beschrijving van waar de verder is. Mijn geld is weg. Mijn horloge is gestolen. Er is een heel kostbaar boek van mij verdwenen. Mijn sleutels zijn weg. Wat zeg je? Man, je weet niet waar je het over hebt. Dit kon wel eens een echte jutteme klok zijn. Een jutteme klok, die laat zich niet op jutten nemen. Maar jutteme klokken zijn heel zeldzaam. Ze stammen uit het eind van de vorige eeuw, 1896 om precies te zijn. Er zijn maar weinig van. Daarom... Zoek dit hoger op. Ik geloof dat er een stukje wel valt. Ik hoor ze liever iets echt vervelend. Dat wil ik vast wel voor u. En ik kan de spruitjes van vanmiddag wel uit de grond laten vissen. Zonder enkel bewegen en dit soort muziek. Het is inderdaad een mooie ruimte als je hier elke week mogen oefenen. Misschien kunnen we eerst even onderhandelen over de prijs. Oh, maar ik ben helemaal niet van plan om iets te kopen. Ik wil alleen maar de zaal huren voor 1 of 2 middagen in de week. Waar je nou mee mogen doen. Zolang wij hier wonen, mag er gerust komen oefenen. Al is het iedere dag. En als juffrouw Knoppen bezwaar tegen maakt, oefenen we gewoon op mijn kamer. Geweldig. Daar gaan we zaken. Ik ga je verknoppen vertellen dat ik het opleg. Horen jullie dat? Hij geeft het op. Dan wordt het huis dus niet verkocht. En dan kunnen wij hier. En dan kunnen wij hier voor goed blijven oefenen. Ik verheug me nu al op. Donderdag komt voor het eerst. Schrik het jullie? Ja. Tot donderdag dan. Doei, doei. Als het huis niet verkocht wordt, is er nog hoop.
Vroeg. En juffrouw Knoop is vreselijk gehecht aan de klok. Als hij hem verkoopt, brengt hem minstens 30.000 gulden op. Zoveel? Daar zou ik de dak van kunnen repareren. Ja, dan zouden wij niet weggaan. Maar ik kan mijn klok toch niet verdienen te zijn. Het is mijn wens dat deze klok een plaats krijgt in het tehuis voor oude zeelieden, dat ik bij mijn terugkeer zal stichten. Meteen een leuk huisdier. Als alle misdaden nu zijn opgelost, kan ik denk ik wel gaan. Wij moesten ook maar eens opstappen. Onze weg naar het bejaardenhuis is lang. Ja, en we hebben nog een vol huiswerk. Oh jee, dat is waar. Onze geschiedeniswerk helemaal vergeten. Ik zal jullie nog wel helpen met de foto's en zo. Wat lopen jullie hier dan ook de hele dag te doen? Was dan aan het werk gegaan? Sorry, we hebben jullie dit keer niet erg kunnen helpen. Jullie moeten maar een andere keer terugkomen. U heeft ons juist enorm geholpen. Wie zeurt er nog over een werkstuk? Wat hier vanmiddag gebeurd is, kan ik wel een heel boek schrijven. Het is maar goed dat we bijna op vakantie zijn.